Heerlijk. Dat is een kleine mini weer. Dan komt er van achter te blijven, kleine meid. Opgejaagd worden door de koei. Ja, doe maar een galopje. Oh, het best zo. Oh, het is gewoon te gek. Oh, kleine meid, kleine meid, kleine meid. Flink hoor, prins bij je. Flink hoor, prins, doe maar. Ja, doe maar galop. Ja, en galop. Is oké. Is oké. Trust, het is een meerpaal. Het is een meerpaal. Het is oké, Trustje. Meerpaal. Oké, Frits, klaar, doe maar. Het is oké. Ja, een galopje. Daar staat nog één, hè. Klaar. Ja, en galop. Is oké, Frits, meerpaal. Ja, kom maar, en galop. Goed zo. Kom maar, kleine meid. Oh, check die kleine meid gaan. We gaan hier aan kikken al. We gaan maar hier aan haloppen, prins, want heb je een wissel gedaan. Flink, hè? Ja. Galopwisseltjes doen tijd. Doe maar hoor, prins. Ja, doe maar gewoon rustig, galop. En galop, en galop. Er is weer iets. Een kleine meid van haar potloodje. Kleine meid. Tusje. Goed zo. Goed zo. Prinses. Goed zo. Wacht even, hè. Zo. Wacht, prins. Prinsje. Ja, doe maar. Het is oké. Doe maar stappen. Doe maar stappen, prins. Het is oké. Kom maar. Het is een tak. Kom, prins. Doe maar. Ja. Het is oké, prins. Kom, hup. Het is een tak. Kom, hup. En stappen? Ja. Kusje, kom je mee? Dan zijn die eigenlijk beter wegleggen, hè. Dat wordt dus weer wat de volgende keer, hè. Oh, jee, prinsje toch. Ja, klaar? En doe maar af. Oh man, dat was gewoon hilarisch. Oh, kleine meid. Opgeschrikt door de koe. Maar nu nog geen galopje, geen rengalopje, hè, prins. Ja, dat was goed. Doe maar flink. Dat was hilarisch, hè, Trent en Trust. Trust, kom je mee? Oké, Trust, kom. En stappen. Goed zo, ladies. Oh man. Oké. Ga even stoppen dat we dat zeker kunnen sparen.